Zou je niet vandaag je kamer opruimen? Lijkt daar wel een stort. Ik doe dat straks. Dat zei je 3 dagen geleden ook al. Ik doe dat straks wel, dat komt goed. En je had me nog iets beloofd. Je zou vandaag voor je moeder stofzuigen. Hoe laat gaat dat gebeuren? Doe eens even chill, even rustig aan. Dat doe ik ook straks. Nou, ben benieuwd. Hoi. Ah, gezellig. Ja, kleed me even aan en dan kom ik wel langs. Tot zo. Ga even langs Suus, want die is zich aan het vervelen. Oh, gezellig. Zeker mag je gaan. Als je gedaan hebt wat je zei dat je zou gaan doen. Dat doe ik straks als ik terugkom. Ik wil dat je dat nu doet, want die kamer van jou is bijna onbewoonbaar. Ik heb daar de schimmel op de muur hangen, sorry hoor. En dan mag je lekker weg. Ik moet ook alles doen hier, hè? Ho, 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 ho. Ik moet alles doen hier. Ik moet hier alles doen. En wat doe jij? Een beetje Netflix en chill. Hoi. Ik wil even zeggen dat ik super trots... Wat is dit?